Ik kon je het zo nog even boeten staan, maar ik denk dat de trui er de komende dagen wel eens even bij maat. Zeker omdat de wien onhelt. Aan de andere kant komt wel een protte in hier. Het gaat heel goed met die jest en het droege waar voor de komende dagen. En dat alles toch een hege drukgebied wat uiteindelijk vanuit Scandinavië Europa leidt. Wel, het waar, joen en vannacht. Nog altijd een flinke opklarings. En de temperatuur zakt naar zo'n 4 of 6 graden. Misschien zelfs op plekken al frost onder groen. In de kustgebieden zo'n of 8 graden hield ik voor de eilonen. En wind is er haast net, maar de wind die er stiert komt uit het oosten of noordoosten waai en is zwak of matig, krijgt 1 Dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag maar een protte zinne. De zinne had 4 bij de oerhoorn. Er is nog wel eens even wat bewolking en de temperaturen 15 of 16 graden. Ja, we komen letter in de tijd. En de wind die komt morgen uit het oosten of noordoosten waai. En die is matig en vrij krachtig. We toch het een beetje skraler onvielen cel. In de joentijd in de nacht flink opklarings en in de nacht komen ze op frost onder groen. Dan terug naar de dagen die volgen. Voor het jog op sneeuw een protte zinne. Temperatuur nog altijd zo'n 15, 16 graden. Op sneeuw zo'n 16, 17 graden. Maar vol op de zinnen erbij. En op maandag zo'n 17 graden. Maar flink wat zinnen. Maar deze dagen ik een matige en vrij krachtige oost-noordoostenwind. Of oostelijke wind. Op sneeuw is de wind zelfs krachtig. Dan moeten de watersporters alvast even rekening mee houden dat het een allerlandige wind is. En vierders, we moeten morgen maar weer even in het jest waar zien.